Goeiedag. Dag. Ik vreeg me als ik misschien een handhaast van je bank in. Waarom net? Ik vreeg me al ook die kisten er ook rijden, maat. Jongen. Voor deze kist, dan moet je grip maar voor jou man wezen. Hoe ga je die erop krijgen? Wij gaan eerst de kisten erop zetten, doe het eigenlijk stuk voor stuk inlijn. En nou nog hetzelfde, maar dan nog eens om. Het is natuurlijk net niks als een famke van eerst zien, haar huid verliest en de saffele hier letter achterkomt hoe dat eigenlijk gebeurd is. Ik denk zelfs dat het tijd wordt om een offer te gaan om Bacchus. Mevrouw had een mooie stem. Oh, dat is er meer. Ze is een operazongeres. Ze had al zong in Lakme, Rigoletto, La Dame, Camelia en alle jaar voor iets verkochte seel. Dat is Langley. Ik ken ook je mooie stem hier. Net mooi meer. Oh, wat maakt het dan jij tijd west ha? Uitzonderlijk uniek. Maar nog weer haar rechterpunt, vandaar dat we zijn dochter Manon neemt haar. Wat spietig dat de diekjes aan min is. Het is je skitterend en ik is je zo goed ademje. Het verhaal gaat over Manon. Als liefsfamke komt ze vanuit de stad naar het platteland te wijnen, want haar heid, Jean de Floret, die had een pleets onder. En alleen er is een probleem en ze had geen wetter. Want het blijkt dat Hugolin en zijn omke Paper die haar een eigen val litten op het stuk groen om daar eigenlijk aanjes te kweken. En wat eigenlijk gebeurt met de Lietse Manon is dat er heid stiert bij het ziekje naar wetter. En dan neemt zij wraak. Want ze komt erachter, want het dorp zelf had een bron, een fontein. En dan komt ze achter wat het wetter wij komt. En ze denkt van oké, wat je in mij ondien gaat, dat doe ik hier mee komt. Het is 3 uur, meneer de burgemeester. Ja, we beginnen. Er binnen dwarpen die daar zelfs een keuroord nemen. Omdat haar aanneemde bijzondere bronnen. Het verskaat ons ziektes genezen zonen. Maar uw fontein is volle bijzonderder. Want zij geneest dus van de oudste en meest hudde ziekte van het mensdom en van het plantenriek. De toorst. Nou, dus zit er een mooier mirakel als dat. Ze waren er al. Van alles schieten. Hetzelfde spanning wezen. Nou, op mijn feest al ik het schepen. Zuiver bronwetter. Filteren door de stilte van uw bergen. Papa, uw bron is hier droog, dan kom je wetter weer uit je drup. Wat zegt er? Hé, ik had er sloot mijn toek in mijn reg, maar heel dan niks. Oh, heilige Maria, oh, mijn huis die niet bloeit, wat nou? 5000 eiers maar weten. Nou, win hier lopen naar de knoppen en ik kijk nog een gedicht. Maar nu hast dan een tank. Ja, maar dat is maar verdwalen aan wetter in. Heilige Maria, Ach, joh. heilige Maria. Kom maar aan. Die bron is al lang daar begonnen te stromen bij je 16 jaar. Wij zullen er boven zitten. In 50 jaar gaat die bron natuurlijk nog nooit stil lijn. Dus het is een ramp voor het hele dorp. Zoals hast zei ze dat er een wraak nemen wil. Hugolin is deer. Paper fret hem zelf op van spiet. En de rest die de fout maken had door te zwijgen, is de helft van haar rispingen kwijt. En die halen hier een vrouw en been. Mijn heid hier ek een vrouw. Ik wie ek een ban. Dit is wetter in de volgende verlei, liekes wij dat dien. Als je hem heid nog leeft hier. En hij koort wetter waarom je. Wat hier dan dien? Nou, hij hier een vreunwes woont. Doch dan wat je hem heid doet. Avec le temps. Tout s'évanouit. Voor mij is een boodschap dat je altijd eerlijk van jezelf wezen moet en net op wraak belust wezen moet. Dat je net van je eigen ego, maar dat je toch maar als mierskip zijnde, daar breek je het meeste, maar daar maak je het van elkaar haar en dat maakt dat het in is. Ik vind het een heel leuk stuk. En ik heb gewoon om smeekt om hem uit te dienen te doen. Omdat ik het zo leuk vond. Ja. En toneelspelen, dat wie eigenlijk zo mijn droom om toneel te spelen. En nou is die droom het kwam.